Kijk, hij heeft nog alles. Maar het is te laat hoor. Het is te laat. Hier de laatste hier 60 dan. Meter. Ja. John Heijmans. Ja, schitterend. Proficiat. Proficiat. Knap gedaan. Wat een week voor hem. Een verlengde week met een EK. Ook al ben ik zeker niet traag, maar ik kwam vandaag net iets te kort. Misschien ook omdat ik niet echt volledig heb afgebouwd dan, omdat mijn marathon binnen 2 weken al is. Dames en heren, applaus voor Mieke Goris van Maastricht, mijn Benjamin Bratte. Mesdames et messieurs, vos applaudissements pour le titre de championne de Belgique, Belgisch kampioen 2021, Cross Cup. Mieke Goorissen! Kan je nu verder iets doen met die vorm? Want je hebt nu een supervorm. Heb je plannen voor de zomer? Of hoe zit dat met jou? Ik zou graag eens proberen van een deftige marathon te lopen. Maar dat moet nog een beetje afwachten. Want ja, ik weet niet waar ik zou kunnen gaan lopen. Waar dat het nog doorgaat. Maar ja, nee. Dat zou ik heb wel enige gelopen, maar die was niet zo goed. En nu wil ik eens proberen, van als ik nu echt in vorm ben, geeft dat. Ja, want je bent toch een jong veulen eigenlijk. Hè? Want als je nu... Als je... Ons land heeft er sinds vanmorgen 2 Olympische marathonlopers bij. Dieter Kersten en Mieke Goorissen. Ze hebben zich allebei verrassend geplaatst voor de Spelen in de marathon van Enschede in Nederland. Kersten, hier tweede in het groepje, maakt zijn marathondebuut. En hoe, hij levert een geweldige prestatie. Met een tijd van 2 uur, 10 minuten en 22 seconden loopt hij meteen ruim onder de Olympische limiet. Hij wordt de derde Belgische marathonman in Tokio. Koenaert en Bashir Abdi hebben ook al een ticket beet. Kersten is 24 en na zijn stunt in Enschede is hij de snelst debuterende Belg ooit. Mieke Goorissen is 38 en zij heeft dus ook haar ticket voor de Spelen beet. Eind februari verraste de lerares fysica en wiskunde door Belgisch kampioene veldlopen te worden. 3 jaar loopt ze nog maar in competitie. En deze zomer mag ze, tot haar eigen verbazing, naar Tokio. Nood, Goorissen centraal in beeld vertrekt zonder ervaring. Ze liep voor het plezier een marathon in IJsland boven de 3 uur. Maar nu, halfweg, kijkt Goorissen op haar horloge. 1 uur en 14 minuten en ze verslapt niet meer. Op weg naar een knaltijd. This here, this woman here, 38 years of age. Mieke Goorissen of Belgium. A latecomer to running, to racing. And has just run 2 hours, 28.30. That's an Olympic qualifying time. Goodness me. Brilliant. And the tears come. Tears of joy, I'm sure, for her. En daar is Mieke Goorissen. Wel. Plaatsen 28 voor de 38-jarige lerares. Wauw. Hier, mooi. Ineens dan hoor ik Gilbert langs de kant die daar aan het schreeuwen is. Goed, meisje, goed. En de laatste 400 meter, dat is volgens mij de langste 400 meter ooit geweest. Maar ik ben zo content dat ik er geraakt ben. Want ik dacht we zien het, Mieke. Oh, ik dacht echt dat ik er niet ging komen. Hè. Oh, daar had ik gisteren niet op durven wedden dat ik ging arriveren. Maar, je bent er. Ja? Je bent er. En zoveel volk langs het parcours. Oh. En allemaal aan het klappen en lachen en filmen en roepen. En ja, sommigen hadden ook bordjes omhoog, maar ik ken geen Japans. Dus wie weet zeggen die van boe, marathon. Nee, ik denk, nee, dat is voor ons. Je bent 28ste. Wat? 28ste.